zet maar voort. Leuk is dat niet, hè? Stap maar in. Ja. Maar dichterbij allemaal, het zou... Hier nou? Gewoon. Ja, mijn. Thank you.
wil jullie allemaal van harte welkom heten, want eindelijk gebeurt het dan. We hebben met een club, een aantal mensen, hebben wij gedacht om dit verhaal wat hier achter ons staat. Het is een klein huisje, maar een enorm verhaal. Om dat te behouden voor de toekomst. Om in ieder geval iedereen te laten merken dat, en te laten zien wat hier ooit gebeurd is 60 jaar geleden. We hebben een vraag, want zonder Thomas hadden we vrijwilligers die hebben spullen binnengebracht. Maar het meeste van de attributen die binnen staan, voertuigen uit het Amerikaanse leger, hier vandaag achter de brezants mogen hebben. Thomas, dank. Bij de visbrein. Want er is iemand uit Heusden, die vroeger op het gymnasium zat, en daar ken ik hem nog van. En die man die heeft een boek geschreven over hoe hier, 200 meter verderop, onderduikers zaten, terwijl hier 12 Duitsers waren. En die wil ik 5 minuten de tijd geven. Geef straks binnen te zien. Maar die wil ik even 5 minuten voor. Ik heb een tekst een beetje uitgeschreven om in die 8 minuten te kunnen doen. Waarschijnlijk is dit het kleinste museum van het land. Ik heb het heeft. Iets dichter in de microfoon. Iets dichter in de microfoon. Pak hem gewoon los. Dat mag. Dat is beter. Vertellen is over deze streek. En dan schets ik even de situatie. Hier zit een weermachtshuisje met Duitse militairen. Aanvankelijk Oostenrijkers die niet altijd fanatiek waren. En toch 43 niet over zoeklichten als er geen zoeklichten gebruikt worden. Dus ook al was toen de radar in gebruik is, waren nummer 2, de heer Stolk, een onderscheiding. En daarna wordt het bord onthuld. Dus dan vertel ik jullie vast een beetje van het programma. Mag ik de burgemeester Vos vragen om het woordje te doen? Even had ik de indruk van wat zou nou het officiële hoogtepunt zijn. De rit met de schitterende legervoertuigen en de indruk dat je echt hebt. Enige tijd geleden heeft iedereen na de oorlog dat vervallen huisje gezien. Midden in een open veld. En eigenlijk is het vrij simpel om te zeggen, maar vaak wordt dan zo'n vervallen huisje gesloopt. Dankjewel. Eén moment. Ik wil straks, gaat Tom Vergeffen en Thomas Schouten met de zusjes Bergers, de burgemeester en een paar mensen die gaan het filmpje bekijken binnen. We gaan met een andere club de rest laten zien, dus groepjes van 10, meer kunnen er niet in dan. En daarna kunnen jullie allemaal binnen als je wil, of je loopt terug naar de golfbaan voor een borrel. Dat zeg ik vooraf. Als jullie nu de openingshandeling willen verrichten door voorzichtig het zwarte doek officieel ervan af te halen met officieel geopend. Ja, daar is hij dan. Geweldig, even voor het grote moment. Ik hoor net van Thomas, ons lid van de werkgroep, die zegt, degenen die het leuk vinden, die kunnen straks ook mee teruglopen naar de Korhoenweg en weer in de voertuigen, want dan gaan ze nog een rondje rijden en uiteindelijk word je afgezet bij het clubhuis van de golfbaan. Dus degene die een mag ik nu? Ik kan wel denken, maar ik ga
dingen herkennen uit films of wat dan ook. En hier zijn nog een aantal platen opgehangen waarin aangeeft de locatie van het Weermachtshuisje. Wanneer ze neergeschoten zijn, dan moeten ze naar de film kijken. Een plaatje van zo'n bommenwerper.